baby. Nog een keer. Wake up, baby. De baby is wakker. Je kunt goed Engels spreken. Wakker worden, baby. Yes, wake up. We gaan een eindje lopen met een slaperige peer. Nog eventjes geduld, even nog. Wat zien die kussens er lekker zacht uit? Wacht, babybeer! Dora, wat is er nou? Dat klinkt als babybeer. Oh-oh, babybeer is in de kussens in slaap gevallen. We moeten haar vinden. Help ons de kussens op te kloppen om babybeer te vinden. Steek je handen uit en duw op de kussens om ze op te kloppen. Duw maar en klop de kussens op. Duw maar en klop, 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 klop. Is dat babybeer? Nee, wat is het? Ja, het is een schildpad. Blijf de kussens opkloppen. Duw maar en klop, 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 klop. Is dat babybeer? Nee, wat is het? Ja, het is een biggetje. Knor, knor. Nog een keer. Duw maar en klop, klop, klop. Klop, klop, klop. Is dat babybeer? Ja. Oeps, ik was weer in slaap gevallen. Ja, we hebben babybeer. Je kunt goed kussens opkloppen. Bedankt voor het zoeken. Kom mee, babybeer. Kom op, Boots. We zijn over de kussens heen. Babybeer. Oh, ik word alweer slaperig. We moeten maar snel naar mijn huis gaan. Ha, super, super snel. Waar gaan we nu naartoe, Dora? Ja, Dora, vertel. Which of these paths should we take to get to the bear's house? Should we take the red path or the blue path? Red path or blue path? Blue path, ja! Kom op, we moeten babybeer naar huis brengen. Zodat ze met haar familie een winterslaap kan gaan doen. Ja, ja! Babybeer, wat fijn dat je thuis bent. We hebben op je gewacht. Mama, dit zijn Dora en Boots. Zij hebben me naar huis gebracht, zodat we een winterslaap kunnen doen. Oh, thank you, Dora en Boots. En jij ook bedankt. You're welcome. Graag gedaan. Het was geweldig. That's great. Nu is het tijd om te gaan slapen. We gaan slapen, we gaan slapen. We're going to sleep. Ik ben klaar voor mijn winterslaap, maar... Maar? Maar ik wil heel graag dat Dora een slaapliedje voor me zingt. Wil je dat, Dora? Alsjeblieft, alsjeblieft, alsjeblieft. Of course I will, baby bear. Mijn mama heeft me een slaapliedje geleerd. In het Nederlands zeg je slaap lekker. In het Engels zeg je sweet dreams. Sing sweet dreams, baby. Sweet dreams, baby. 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 De dag is om, dus kleintje, kom. Kom slaap maar fijn, mijn kindje klein, ik zing. Sweet dreams, baby. Dat klinkt als Zwieber de Vos. Als je Zwieber ziet, zeg dan Zwieber. Zwieber! Ja!
Zwieber te stelen? Mijn bananen! Zwieber niet! Stelen! Ah, te laat! Die bananen vinden jullie nooit meer terug. Mijn bananen! Nu kan ik niet meer jong leren in de talentenshow. Rustig maar, Boots. We vinden ze wel terug. Maar ze hangen heel hoog in die bomen. I can help you. Thank you, Mr. Toucan. Hij kan ons helpen de bananen van Boots te pakken. We moeten zeggen dat Mr. Toucan de bananen aan moet geven. In het Nederlands zeg je, geef ze aan mij. In het Engels zeggen we, pass them to me. Zeg maar eens, pass them to me. Goed zo, zoek maar mee naar de bananen. Zijn dit bananen? Nee, dat zijn gele rupsen. Kom, we zoeken verder. Zijn dit bananen? Ja, zeg maar, pass them to me. Pass them to me. Kom, we zoeken nog meer bananen. Zijn dit bananen? Mm. Wij zijn geen bananen, wij zijn bijen. Laten we verder zoeken. Zijn dit bananen? Yes! Wat zeggen we dan? Pass them to me! Ja! Ik heb al mijn bananen terug! Thank you! Goed Engels gesproken! And thank you very much too, Mr. Toucan! You're welcome, my friends. See you later! Nu kan ik weer met bananen jong leren in de talentenshow! Kom op, Benny! Dora, Boots, Benny! Wat beginnen we met de show. Dames en heren, ladies and gentlemen, welcome to the show. Welkom bij onze grote talentenshow. Ik stel u voor aan mijn talentvolle vrienden. Ga lekker zitten op uw stoel, want deze show wordt super cool. We vinden het fijn dat u er bent. Geniet van ons talent! Yeah! Ons moment. We geven u een show met ons talent. En elk van ons doet wat hij zelf het beste kan. Ja, en dan beginnen we zo. Vriendje Boots, kijk hem jong leren, oh wat is hij goed. Hij houdt bananen in de lucht en Isa en de bloemen die zingen een lied. Zing, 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 zing. De grote rode kip die doet een goocheltruc. Abracadabra. Beter kan het toch niet. En Tico heeft zijn notentrommels gepakt. Hij geeft een solo voor u. Het is een groot succes. Geef een groot applaus voor deze danseres. Ja! Ons talent. We gaven u een show met ons talent. We hebben ons talent getoond aan iedereen. Eén voor één. En besluiten nu zo. Meer dinosaurussen. Als je een dinosaurus ziet, zeg dan dinosaurus. Dinosaurus! Ja, dat is een Oenenlagia. Kom, we maken een foto. Als hij in het midden van de foto staat, zeg je klik. Klik! De naam Oenenlagia betekent halfvogel. En zo heet hij omdat zijn voorpoten op vleugels lijken. Hij is te groot om te vliegen, maar hij kan met zijn vleugels flapperen als een kip. Als een kip? Zoek mee uit alle macht, geniet maar van de pracht op dinosaurusjacht.
de Dinoberg. Zie jij baby Jaguar al? Yes, there he is. Baby Jaguar. Jaco, Dora. Hoi, baby Jaguar. Wat fijn dat jullie er zijn. Dit is zo'n coole plek. Ik heb heel veel nieuwe dinosaurusvriendjes gemaakt en... Oh, oh. Dat klinkt als een... Tyrannosaurus Rex! Zie jij hem misschien? Daar is die koe! We moeten maar eens teruggaan naar je feest, baby Jaguar. Goed idee, Dora. Wow! De grond schudt helemaal. Ja, volgens mij is dit niet zomaar een berg. Wat is het dan? Wat is het dan? Het is een vulkaan. Oh nee, de tijdreiscape. Hij zweeft op de top van de vulkaan af. Zonder de tijdreiscape kunnen we niet naar huis. We moeten de cape terugkrijgen. En volgens mij zie ik iemand die ons kan helpen. Kleine kwetsalkoe Atlas. Ik pak hem wel. Ik. Oh. Kleine kwetsalkoe Atlas. Niks aan de hand, Dora. Ik haal de cape wel. Wow, hij vliegt over de vulkaan heen, achter de cape aan. Ik zie hem niet meer. Hopelijk gaat het goed. Kleine kwetsalkoe Atlas, voorzichtig! Als je kleine kwetsalkoe Atlas ziet, zeg dan kwetsalkoe Atlas. Zie je hem? Daar is hij! Hij is eruit! En heeft hij de cape? Kleine kwetselkoatlus. Ik heb hem! Jullie hebben deze cape nodig om naar huis te gaan, toch? Ja, kleine kwetselkoatlus, bedankt. Ja, dat was geweldig. Je hebt al ontzettend goed leren vliegen. Wauw! Hey, ben jij soms ook een spookdier? Nee, ik ben een jaguar en ik ben jarig. Oh nou, gefeliciteerd dan, Jaguar. Ga maar snel terug naar je vrienden. Ja, dat is een goed idee. Jij kan beter wegvliegen van deze vulkaan, kwetselkoatlus. Doe ik. Hij is altijd zo chagrijnig. We zijn klaar, Dora. Oké, denk eraan. We moeten allemaal met onze tijdreiscape wapperen. Cool. Hou je handen maar opzij. Pak je cape vast en wapper maar. Wapper maar, wapper maar, wapper met je cape. Wapper maar, wapper maar, wapper met je cape. Wapper hoog, wapper laag, wapper doe ik graag. Kom maar mee. Ze zijn terug. Was het leuk? Welcome back, my friends. Het was geweldig. En we hebben heel veel foto's gemaakt. Cool. Wauw, moet je zien. Kijk die tandes. Amazing. Kom, dan feliciteren we baby Jaguar. Zeg, gefeliciteerd baby Jaguar. Gefeliciteerd baby Jaguar. Ah, dankjewel jongens. Jullie zijn top. Kom mee, kom mee. Kom mee. Kom mee, dan gaan we naar het sneeuwvlokmeer. Kom mee. We moeten winnen voor iedereen. Prinses denkt dat meisje van mij kan winnen. Ja hoor. Maar
Ze zal wel goed zijn. Ik weet wat. Ze komt nooit op tijd bij het sneeuwvlok meer als ik de grot met ijspegels barricadeer. Oh, die gemene heks! Kom op, jongens. Die ijspegels versperren de weg. Hoe komen we er nou langs, Dora? Even goed nadenken. We kunnen niet dwars door de ijspegels. Maar als we vasthouden en draaien, kunnen we er wel omheen. Oh ja! We moeten vasthouden en draaien om langs de ijspegels te komen. Naar de uitgang van de grot. Wil jij ons helpen? That's marvelous. Ga dan maar staan. Sta op. Sta op, sta op. Wikkel nu je armen om jezelf heen en... Hou je vast en draai! Meer ijspegels! Hou je vast en draai! One more time! Hou je vast en draai! Ja, we zijn langs de ijspegels! Oh, jullie kunnen goed vasthouden en draaien! En look, daar is de uitgang! Ja! Ze gaat hem schaatsen terugwinnen. Is het lukt haar wel. Ze is hier gekomen. Dat is jammer, maar waar. Maar ik ben de beste, dus ik win wel van haar. Luister niet naar haar, Dora. Jij kunt heel goed schaatsen, dus je wint vast. Ik ga eerst. De ijsheks gaat het ijs op. En ze maakt snelheid. Twee zijwaartse sprongen achter elkaar. Oh, ze is goed. Niemand kan het beter dan ik. Oh, alles goed? Huh? Ja. Thank you, Dora. You're welcome. Nu is Dora aan de beurt. Als Dora de speciale schaatsfiguur goed doet, heeft ze gewonnen. Denk eraan, Dora. Spring, hou je vast. Draai, land. Zeg het maar mee. Spring, hou je vast. Draai, land. Spring, hou je vast. Draai, land. Spring, hou je vast. Draai, land. Het is gelukt. Dora heeft een speciale figuur. Hoera, Dora. Goed zo. En nu moet jij aan iedereen hun schaatsen teruggeven. Wow, cool! Ik heb mijn schaatsen terug! Bedankt, Dora! Dora is nu onze schaatsheldin! Ijsheks, wil je nu niet blijven schaatsen? Nee, als ik niet de beste ben, wil ik helemaal niet meer schaatsen. Je hoeft niet de beste te zijn om plezier te hebben. En je wordt ook niet beter als je niet oefent. Oefenen? Wie wil er nou met mij oefenen? Ik ben niet zo aardig geweest. Ik oefen wel met je. Echt waar? Yes. Ik kan je mijn super konijnenstuiter leren. En wij leren je glijden als een pinguïn. Zie je? Iedereen wil gewoon het ijs delen en samen schaatsen. All together. All together. Maar noem me liever geen ijsheks meer. Zeg maar gewoon Jessica. Zo heet ik. Ja! Yeah! We brengen instrumenten weg. En maken zo de kinderen blij. We brengen instrumenten weg. En een liedje onderweg, dat hoort erbij. En een liedje onderweg. Instrumenten maar spelen. Zing musical instruments. Musical instruments. Het werkt! Nog een keer! Musical instruments. Nog wat harder! Musical instruments. One more time! Musical instruments. We brengen instrumenten.
musical instruments. De optochtbrug. Ah, kijk, die biggetjes is in optocht over de brug lopen. Nu komt de grote rode kip met zijn kuikens. Maar al die kuikens versperren wel de weg. En we moeten toch echt de brug over? Misschien kan ik ze wel helpen. Grote rode kip, wat is er? Mijn kuikens moeten over de brug marcheren, maar sommigen zijn hun instrumenten kwijt. Piep, piep, piep! Wij kunnen de instrumenten wel aan de kuikens geven. Piep, piep! Oh, dat zou fijn zijn. Pak, pak! We moeten de kuikens hun instrument geven. Dit zijn de 3 triangelspelers. 1 heeft een triangel. Hoeveel triangels missen we dan nog? 2? Ja! Dit zijn 4 drummers. 1 heeft een trommel. Hoeveel trommels missen we nog? 3. Very good. Dit zijn 2 tuba-spelers. 1 heeft een tuba. Hoeveel tuba's missen we nog? 1. Dat klopt. Nu kunnen we in optocht over de brug. Bok, bok. Piep, piep, piep. Ze kunnen niet wachten. Laat ze op hun instrumenten spelen. Zeg, musical instruments. Kijk, de brug is vrij. Kom op. Goed werk, jongens. Ja, we zijn over de optochtbrug heen. Kom op, we moeten de instrumenten naar de muziekschool brengen. De kinderen wachten. En de instrumenten willen niet te laat komen. We moeten op tijd zijn. We really don't want to be late. Let's go, my friends. We zijn er bijna, jongens. Let's go. Musical instruments. We zijn er, muziekinstrumenten. De muziekschool. Children, Dora en haar vriendinnen zijn hier met de instrumenten. Nu krijgen jullie allemaal jullie eigen muziekinstrument. Yay! Fantastisch! Wauw, mijn eigen instrument. Cool! Vooruit, houtblazers, kom maar. Nu de strijkers. En de percussionisten. Koperblazers, come here. Very good! Ja! We hebben de instrumenten naar school gebracht, zodat alle kinderen konden spelen. Het lukte! Hey, kijk, Dora! Daar is Jaap! Oh, look! Zijn bonenstaak is ook gebroken. Ja, Dora. De helft van de treden van de bonenstaak zijn weg. En nu kan ik niet meer omhoog klimmen. Wij moeten ook naar boven, Jaap. Wij gaan de toverstaf en de goede vee repareren. Hé, Dora? Ja. Wat moeten we nu doen, Dora? Wat moeten we doen? Kijk, Boots. Volgens mij moeten we de treden op nummervolgorde zetten. Dat lukt ons wel, dat lukt ons wel. En met mijn schroevendraaier zet ik ze weer vast. Oeps, dat is niet goed. Denk eraan, Boots. We moeten de treden op nummervolgorde zetten. Oh ja, ja. Het eerste getal van de bonenstaak ontbreekt. Welk getal moet daar? 1, ja! Tel maar mee. 1, 2. Welk getal komt er na 2? 3, ja! Waar is de 3? Yes, there it is!
hebben we? 1, 2, 3, 4. Welk getal komt er na 4? 5, ja! Waar is de 5? Daar, very good! 1, 2, 3, 4, 5, 6. En hier, welk getal moet hier? De 7, ja! En waar is hij? Oké, de bonenstaak is weer helemaal compleet. Klimmen, klimmen! Je bent goed in getallen. Ja, bedankt voor de hulp. Succes! Deze wolken veren heel erg. Ja, Boet. En door te stuiteren komen we snel boven. Let's go! Hey, we moeten hoger stuiteren. Wil jij ons helpen omhoog te stuiteren? Stuiter maar mee. Stuiter, stuiter, stuiter. Ja, het werkt! Sneller! Stuiter, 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 stuiter! Bedankt dat je hebt geholpen! Goede vee, we hebben de helft van uw toverstaf! You've got the other half of my magic wand. Bedankt! Die heb ik overal gezocht. En de andere helft ligt daar binnen. Maar daar kan ik niet bij. I can't reach it. Wij kunnen wel helpen, goede vee! Ja, daar heb ik gereedschap voor! Ik kan hem eruit halen met mijn grijper. Wil jij Boets helpen door in de grot te kijken? Is dit de toverstaf? Nee. Is dit de toverstaf? Nee. Wat is het dan? Een kikker. Kom, we zoeken verder. Is dit de toverstaf? Yes, very good. Boets heeft hem. Rustig, Boets, rustig. Oh, ik kan hem wel repareren met wat plakband. Ja, de staf is gemaakt. Nu kunnen we het hondje redden. Help me met mijn staf te zwaaien om hem te bevrijden. Steek je hand maar naar voren en zwaai met de staf. Zwaai met de staf en zing. Wens, wens, wens. Wens, wens, wens. Harder. Wens, wens, wens. Het hondje is zo blij. En nu is het tijd voor jouw wens, hondje. Kijk, het hondje doet nu een wens. Wat heeft het hondje gewenst? Ja. Een speelgoedautootje. Wens, wens, wens.